jong en oud hier, hè? Jong en oud. Dag jongeman. Hoi. Hoi. En wie zorgt er voor de mest? Dat, Ja, ik dat werk is de vader die heeft voor deze gezorgd. De vader van hem. mijn pap, mijn pap, dat is En een neef van een boerin. En Ja. ik werk op die boerderie op zaterdag. En daar hebben we vanmorgen de mes gehad. Hé, goed bezig. Ja, En wat is dit, koeienmes? ja, koeien aan de paardenmes erheen. Dat is de gemengeld. Ja, En wat ziet geven van elkaar? dat is mijn zoon. Ah, oké. Ja. Dus, En je zit ook gewoon samen in de... ja, we zijn samen in de tuin aan het werken. Ja. En dat is er volgens mij Geer, of niet? Ja, best wel. Hey, en waarom vind je het zo leuk om op een boerderie te werken? Nou, tractors. Oh, natuurlijk. Ja. En koeien vind ik leuk. Ja, en gewoon door omgeving. En voor deze paar centjes. Dat ook. Dat is ook niet onbelangrijk. Ja, verdient dat een beetje? Ja. Ja, af en toe krijg ze het hè. Oh, dus daar zit ook voor een groot gedeelte voor die Die plezier. factorie. Ja. Nee. Hé, pap, heb hij dat van toen zo mij gekregen? Ja, ik denk het wel. Ja, ik heb dat ook helemaal leuk gevonden. Ja, dat dit dan zo weer. Dan is met zo'n klein mannetje, dan is met er naartoe en dan... En toen was ze verkocht. ja, dan denk ik dat helemaal leuk gevonden. Ja. Ja, dat klopt. Ja, die gaat naar de boer toe, denk ik. Ja, dan gaat die tonnen. Ja. Hé, maar dat is toch dat kan werken, hè? Ja, het is vaak genoeg zus, dan weet je wel wie dat geeft. Ja. Hé, maar hoe leuk is dat? Dat je nou samen in het tuintje het werken ziet? Ja, dat is heel leuk. Ik kan ze vertellen meteen. En dan leert ze elkaar ook wat beter kennen. Het gaat dan, soms gaat het over de sport en soms gaat het over het boeren en soms gaat het over school. Soms gaat het over alles en soms gaat het over niks. Nee, maar Ja. ik vind het enorm leuk dat je zegt van de leers elkaar kennen. Want tegenwoordig als ze niet goed kijkt, dan leven ze als elders en kind leven ze ook behoorlijk langs elkaar heren. Ja, zullen we zeggen, het is quality time, hè. Ja. Want Ja. pap heeft vandaag vrij. Ik heb me vandaag vrij gepakt om hier te mesten. Oh, heerlijk. Het is goed weer. En het weekend, dan zou ze dat eigenlijk ook kunnen doen, maar ja, dan geef ik turnles. En dan, dus de ganse zaterdagmorgen, dan zong ik in de gymzaal. Ik kan er les te geven. Lijkt me ook heel leuk. Ja, dat is ook heel leuk. Ik kan er bezig zijn en die wordt gewoon graag willen sporten en dat ook leuk vinden om te doen. Ja. En heb je ook turners en turnstertjes op niveau? Nou, ik geef vooral recreatief les. Maar er zijn wel kinderen bij die wat gewoon goed kunnen bewegen. Ja, die adviseer ik wel om daarmee door te gaan. Oké. Dus sowieso tegen kinderen die wat goed kunnen leren, geef hun de stof in wat ze willen hebben. Dat ze daarmee ook zelf beter werden en beter leren te bewegen. Daar hebben ze een heel leven plezier van. En zit er een nieuwe appje bij jou? Ja, maar dat weet ik niet. Maar er zijn wel kinderen, ja, die wordt, zoals ik al zeg, die wat goed kunnen bewegen. En ja, voor op dat niveau dan is het doorzettingsvermogen, de tijd wat ze erin moest investeren om zo hoog te komen en dat ook willen blijven doen, ja, dat moet gewoon aanwezig zijn. Heb je ook geturnd? Ja, ik ook, ja. Of nog steeds? Nee, ik ben gestopt. Omdat dat op zaterdagmorgen was. Oh ja. En dan ga ik naar de boerderie. Ja. Dus op de boerderie. Wat vindt ze nog meer leuk om te doen? Fietsen vind ik leuk. Gewoon wielrennen. Af en toe eens gaat stunten. Naar school fietsen. Ja, dat vind ik allemaal wel leuk. Je bent gewoon lekker bezig, Geer. Lekker actief. En computers en gamen en zo. Oh, veel meer. Veel. Veld mij. Ja, Ja. is dat zo pap? Veld mij? Ja, Ja. er zit een goede dingen tussen, een goede verhouding tussen. Zullen we Een zeggen. goede balans. Ja. Wat deed pap normaal gesproken als ik hem vrij heeft? Ja, dan werk ik bij de DAF. In Born? Of in Eindhoven? In Eindhoven, ja. En dan werk ik op een afdeling die door het DAF-netwerk, dealernetwerk bij elkaar houdt.
En ik houd me toch bezig met het systeem. Dus je maakt ook wel de kilometertjes. Zo. Jong. Ja. Ja, ik heb gelukkig kort bij de autobaan woon. Ja. Dus dan zit ik Dat is zo het op. voordeel. Ja. Hey, wat heb je nou? Want heb je toestand in een tuin? Ja, in een gewone tuin. Dus dit jaar heb ik hier voor deze een moestuin. Ja, en daar hebben we ook mes voor nodig, ja. Dat het goed groeit. Dus dat zijn we nu aan het regelen. Mocht ik ook een beetje beslissen van wat er in de groentetuin komt dan? Heeft ze die eigen hukske? Nee. Nee? Nee. Nee, dat nog niet. Ja. Nee. Wat komt er dit jaar in? Aardbeien staan al. En er komen aardappelen, zei papa. En het komt nog. Wortelen, en Wortelen. uien, en sla. En al de bloemkool. Dat soort zaken. Gedaan op koolsoorten. En, dit is het eerste jaar of het tweede jaar? Ja, maar ik heb vroeger bij mijn pap daar ook in de tuin. Dat is ook weer zijn auto-habituur en nog kleiner toen deed ik het gewoon met toes. En ja, eigenlijk heb ik dat allemaal gedaan. En moet het in principe voldoende zien om alle groentes voorlopig eruit te halen of is dat niet het doel? Ik doe dus gewoon tot ze bezig zijn en dat alles wat ze droeit al, dat is metgenomen. En soms gaat het goed en soms gaat het minder goed. Ja, daar hebben we het dan mee te doen. Maar wel alles onbespoten? Ja, Ja? ja. Het wordt gezaaid en dan... Als ik hem nou vol maak, hè, de scheurkeer, mogen we dan even met dich meelopen? Ja. Ja? Ja, Ons beneden worden allemaal naartoe geet. ja. Ja, dit is echt quality time, hè pap? Ja, ik vind het leuk. Ja, Turen wie al bestig? 13. 13. ja. Wat wil ze later weer, hè? Geen idee. Wielrenner. Kent. Boer. Ken ook. Ken ook. Loonwerker. Dierenarts. Ik weet het allemaal niet. Dierenarts. Misschien ook. Wat heeft ze voor school? Moderne wetenschappen. Ik zit in het Belgisch op school. En ja, dan mocht dus iedere dag her. En ja, dus dan krijg je een uur economie extra met de richting die ik doe. En dan nog een uur wetenschap extra. En moderne wetenschappen, in wat voor vakgebied moet ik dan denken? Was ze door mijn zus kunnen weren? Kent ja, eigenlijk alles weer. Dat is eigenlijk een verdere verbreding Ja. van de studie. Ja. Dus ja, we kijken wat ze geeft. En in België is het zo dat het overeenkomt met ateneumniveau ze gaat. En Ja. dan leren ze daar kijken van ja, we gaan meer technieken wat ze Ja. krijgen. Maar ik zou in principe alles kunnen werken. Behalve zo met Latijn en Grieks en zo. Dan niet. Ja. Maar in principe kent ze ook alles weer als ze maar heel wil zijn. Ja, ja. Dat Ja. is hem maar. Ja. Dat Laat is- gewoon, Oké. dan gaan we mee. Ja. Toch nog gaat erbij. Op die kaart. Hartstikke dik. Oh, papa hoeft de scheurkern niet vol te maken. Dan krijgen ze weer vol. Dus kijken waar het te doen is. En de bevelm goed in Bels op school. Ja. Ja. Ga je er dan met de fiets of met de bus? Fietsen. Ja, we wonen hier achter, dus, Ja. dus hier een eerlijk over de brug op. En dan naar Roosteren en van Roosteren naar Maaseik. En dat weet heel goed. Hoe lang is dat fietsen voor hem? 20 minuten. Ik ga school door. Ja, dat verbaast me niks. Dat is toch geen in het half duit. En fietsen naar school neemt hij als een van de dingen die je geert uit. Neven wielrennen, het al een wielrenfiets. Ja, ja. Ja, en een steunster en skateboard en ik weet het niet allemaal. Hè. Dus ja, hier gaat het gebeuren. Hier gaan we eerst het ogen door en dan gaan we zaaien. En poten. Oh, En kijk. het tunneltje is ook van nog? Nee, dat is van die meneer. Oké. Een ton. Maar dat werkt goed. Ik heb een bepaald huisje, die kunnen zo kleren.
Oh, voor netwerken. Ja. Ja, je moet je werk leren, hè? Ja, ik merk het. Ja. Dat is de bedoeling. Ja, op veel jaar Dan begint het bij iedereen weer te kriebelen, hè? dan komen de knubben in de beum en dan weten we weer dat we de boete moeten. Ja, ik ben niet bang dat dat niks wordt met de pataten en de bloemkool Ja, dat komt wel goed. en de wortelen. Hé jongens. Leuk dat we even mochten tot kletsen. ziens. Ja, gedaan. Tuur, Ja, dankjewel jong voor de... Geen dank. Wat is er best gevallen? ja eergisteren moest ik naar de eerste. Want? Nou, ik wou met de stuntstep en waar ik op een muurtje van zo hoog zat, waar ik 1 keer gesprongen. En toen ging het nog een keer goed. En toen ging ik opnieuw zitten. Oké. En toen dacht ik dat ik gewoon het schrammetjes zei, want ik was in een hek gevallen. Maar mam zei dat het gaat erger zijn. En wat zeiden ze bij de eerste hulp? Gewoon, ze hebben het jodium of ze gaat erop gedaan. En toen hebben ze deze dingen erop gedaan. En nu is het allemaal goed. En dan moet ze zeker niet meer stunten van pap. Ja. Oké. Ja, dat is een illusie om dat tegen te houden. En als het goed is er wat van geleerd. Ja, precies. Wat precies? Dat ik nog beter moet gaan oefenen. Te gek man. Succes met die school. Dankjewel. Ja, dat is trots op zien. Ja, dankjewel.